Nou, maar wist je dat het jochje reed wordt? Als het jochje reed wordt, ben je zo'n praten. Nee. Abonneren, hè? Wat extra abonnees kunnen we nog wel broeken. Dus... En dan zei Het is wat dan ik mij net mij bemoeien. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet, op de planning. Nou, iets heel erg leuks. Namelijk, wij gaan naar de Omroep Friesland radiostudio. En nou, we gaan met z'n vieren, maar Sake en ik worden dan interviewd. Terug Johan. Over de chatslag. Dus dat is wel heel leuk. En Sake en ik hebben in de studio zien. En Jelke en Hilde van Sels ook. Dus dat is hartstikke leuk. Ik zal nu Jaren en Sake uit Squallen helpen. Jaren gaat naar Beppe Klaasje. En Sake gaat dus met Uusma richting Omroep Friesland. Nou ja. Dus jullie weten hoe dat hier ter al hier en achter de schermen. Misschien kunnen we even een blik werpen hoe het eruit ziet. Dan neem ik je even mee naar de omroep. Jij is die man op de radio, Sake? Ja. Daar praten we aan ik mee. Komen we aan ik op de radio heen? Ja. We vregen door de chatvlag, je denkjes. Wat zeg je dan? Want een nieuwe chatvlag. Hey hoi! Zullen we zien, Sake, dat al met Cheb in de vrachtauto is? Dat is wel hetzelfde als al met Cheb zin, hè? Is het net? Nee, valt meer niet. Nee. Nee, een andere man. Helaas, pindakaas. Nou, wij zijn bij de omroep. Sake, wie ben er? Ja. En gaan we naar de radio. Ik ben benieuwd wat Johan nu zal je vregen wat zaken. Ja, ik ben bij. Hoe studeert er even? Ja, doe maar. Joe. Dat is een mooi stoeltje, Sake. Oh. Nou, met mijn kind hier. Hoe zie je als ze met mij zelfs? Oh ja, maar voorzichtig zit neer. Zo. Wee. Ah. Ja, ik denk het. Ja, dat is de orenstudio, hè? Die mag maar naar die oren, dat weet Johan zien. Daar mag beginnen. Zoals Jantine begint te praten. Ja, dus maar Jantine begint alles. Oh ja. En als dan het lachje weer uitkiet, dan giet Jantine eruit en dan ga je maar iets. Zullen we dat al praten? Ja, goed. Jantina hier bij ons op de oren zit voor de foto. Wist dat nog? Ja. Nee, dat zoekt niet alles. Nou, maar wist je dat het jochje reed wordt? Als het jochje reed wordt, ben je zo'n praten. Ja. Ja, nou is er om. Oeh, en dan mag je weer aan zaken, hé. Als je kleed, als dit lang weer mij weer drinken. Dat wie weer ophellen, hè? Dan mag je weer. Dan mag je naar binnen. Hartstikke idee. Hey, was er iets over? Ja, Ah, goeie. Hoi. Daar weer in real life, hè? Ja. Kom je maar nog in de zaak. Het is wel even hoi, zus. Ja. Ik zeg, wat had dat hier mooi? Wat had het hier zo mooi maken? Mem, hè? Ik denk dat is hetzelfde. Hoi. Yeah. Johan. Hoi Johan, zoals ik ben. Hoi. Leuk jongen. Hey, nu is het wat ingeprutst, hè? In de app. Ja, als je wie maar hier zitten zaken. Ja, dus dan moet je maar even zien of dat zaken zit en doos tiest. Ja, was bij mij op scoort, dat was Op het. scoort. Doe zitten met steen? Ja, want dat meeste mensen Doorgedacht. steen gewoon lekker, maar doe... Dan best wat hels, best toen net heen gedaan. Zou die een beetje ons komen? Ja. Nou hé, en echt, gaan we beide in, hé. Dat is leuk. Wel een beetje spannend vonden we, hè? Ja. Nee. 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 Johan biedt net, hè? Er zit zanger de afstand tussen. Ja, dat valt Is me. er even wat drok, Erik? Ja, wat was nou eens willen zaken? Ja, wat was hij eens willen? Voetballen. Voetballer, hè? Ja. Kom mee. Voetballen. Ja. Wie? En was de zaak dan, Ja, volgens mij kerst het zo wel. was dan bij Cambuur spelen je al bij Jerving? Nee. Ajax. Ah ja, hij wordt van Grotten. En hij rijdt, en hij vlag. Het is een dier van mijn vlag. Shit, steek met een bal. Ja, dat bezocht ik, maar hij hield niet omheen. En Os met hij even op knibbels zitten. Ja? Zo, we zien elke keer als ik hem omleeg doe, springt hij omheen. Ga ik hem op een knibbel Naar zitten. voren boost. Zo. Eerst wat kantelen. Doe knibbels zitten. Zo, we zien hij weer jongen. telkens weer omheen. Dit is dan mooi, Rick. Ah, zak in het hek. Dan vreeg die even, wat was toch letter? Nou, dat weet ik wel. Wist toch wel, hè? Maar vreeg het eraan nog een keer van de radio. Is dat leuk? Is dat krachtig, toch? Nou, schön dat ik wat extra, nog extra meesten. Ja, dat leuk. Dat hoop je wel, hè? Abonneren, hè? Wat extra abonnees kunnen we nog wel broeken. Ja, dat is wel leuk. Dat mag ik al volgen. Hij komt wat voller, ja.
Tjits, en Zaken ben je in de studio. Zaken, goeiemiddag. Hoi. Hoi, je bent erbij met mem, hè? Ja. Ja, vind je het spannend? Nee, net 8. Hoe hard wist dat? Hoe oud is het? 4. 4, hè? Jongen, nou, dat is toch net spannend, vind ik. Dat vind ik wel knap, hè? Tjits, best er goeiemiddag. Ja, goeiemiddag. Hoi. Ik even uitleggen, hè, voor de mensen die nog nooit zien hebben. Wat is het, Tjits? Ja, wat is het? Ja, een familievlag is als het ware... Je volgt je een beetje in onze dijstige lim. Nou, wij zijn een op en top Fries gezin. Ik deelde altijd alle soorten op Facebook en Instagram. En leuke uitjes in Friesland. En het Friese taal vind ik heel wichtig. En toen vregen ze mij van... Hey, is het net wat om een Friese vlag te doen? Om de Friese taal echt een booster, ja. Nou ja, dat had benamelijk me echt de knoop terughakken van... die Friese taal. En ik moest natuurlijk wel lezen maar mijn man Jelke. En uw bandjes maar het echt leuk vinden. Dus, maar zij is het wat ontstaan. En je volgt je in uw dijstige ding. Dus dat kan bij de eetstafel wijzen. Maar het kan ook of op een paard binnen naar staren. Of dat we het te badskipje binnen bewijzen van. Het is maar kijk wat de dij brengt soms. Ja. Correct, je moet het muziek hier aan de studio. Juist, ik had de vlagkamer nou echt maar in zaken. En dan ben we in de studio's. Dus dat werd dan weer een vlag dat we in de studio binnen. Zeg maar. Ja. Of zie dan de zin weer. Ja. Heel meestal denken van dat ik dan hele dagen met die camera in de hand sta en alles echt filmen. Nou, dat is net zo. Ik kan zelfs wel uitkiezen van dit wil ik wel filmen en dit wil ik net filmen. Want als hij natuurlijk heel dag in privé mee. Je let heel veel van je privé zien. Dus dat wil ik net. En daar ben ik goede afspraken over. En heel veel dingen maar je meestal wel van me weten, van u's weten. Dus dat is prima. Maar we hebben wel zelf de hand erin van wat willen we wel en wanneer net. Ja, dus dat is wel mooi. Juist. Ja, anders is het net. Het maakt wel leuk blijven en ik wil echt heel graag dat het echt blijft. Het maakt echt net gemaakt of nee, het maakt gewoon echt op rug leuk wezen en blijven en dan straalt dat echt uit, ben ik van mening. Ja. Wij beleven van alles en nog wat. Ik ben een hele bezige bij. Ik ga het theater en muziek ben ik altijd met dwaande. En wij als gezin, wij zitten nooit stil. Dus wij beleven elke dag wel wat. Dus ik zou zeggen, sjug en liet je hem vernuren. Heel leuk op televisie. Yes. Zaken, wat vies je ervan dat de hele tijd zo'n camera dan mij draait? Gaat ze dan in de gaten? Net echt. Nee, net echt meer, hè? Vind je het leuk? Ja. De zaak is zelf, ik was ontvlaggen, hè? Ja. Echt? Ja. Dan pakte de camera. Ja. Maar waar is meestal ontvlaggen? Jara of Jan. Ja. Dus het wens, hij vindt het ook gewoon, de vlagcamera. Ja. Het is onderdeel van het gezin, als het ware. Ja. Nou, we zetten even wat opnames, Maartje. Ik leuk dat Zaken straks... Zaken vindt het leuk om straks even het knoppen in te drukken? Ja! Een beetje DJ wist. Ja. Dat doen we dan even in de orenstudio, want het maakt wel goed hier op radio. Even oefenen, hè? We kunnen even oefenen, maar jongen, dat is leuk. Yes. Leuk, dat doen we. Te gek. Nou, letter is dat een soort succes en abonneren, hè? Ja, abonneren jongens, Chitsvlag op YouTube. Succes. Hey, dank. Even jou te zien. Kwartier of 4 bij Omroep Friesland op televisie. Nou zeg. Topper. Ik vind mooi. Voelt dat hoor? Ja. Wie net eng of zo? Nee, wie net eng of zo, hè? Nee joh. Ja, maar dan mag eerst even weten wat het is. Dit is een vraag, die zaken die gewoon. Ja joh, ja. Dus weten net wat het dan is, hè? Ja. Goed gedaan, jongen. Klasse jongen. En nog een keer. Ja. Als wij op een vakantie binnen, dan kun je wel komen, Zaken. Ja, dan mag je maar invallen in een vakantie. Ik kan invallen. Nou, dan gaan we even bij de radio. En dan mijn Zaka's nog even in een orenstudio aan de knop zitten. Dat is wel heel leuk. De lighter. Dat zaak. Nee, Hilda volgen. Ja, Hildo is een beetje wat vlaggen. Ja, ik jou moet Hilda. Ga je dat? Ja. Kijk, mooi. Ik zit hem erbij door. Dan doen we even zo. Hilda, shit. Hilda. Shit. Nee, ik kom hoor net zo vaak bandjes. Nou, zullen we even zien, Zaken, Thomas? Misschien wat er hier al je had. Er is er nog het achterschoen, hè, aan de orenkant. Maar we net per ongeluk op radio komen, hè? Nee. Dat zou wat bij zijn. Zaken hier. Zat er tussen trop. Man, hè. Kroeg je maar op een stuk kerst Is zo dat een komen. radio-dingetjes, hè? Hé, hoe is dat? Hè? Schoof die er wat onder, denk ik. Zet maar de bukketje om.
Ja, dan zei staan ze maar van. En nou krijgen we Jack Bottleneck, maar net mee bemoeien. Ja, nou, hij kan ook mooi in de studio werken. Ja, dat krijg ik wel. Hey. Had ik wel mooi. Dat kan ik wel ophouden. Oh. Zie, dan doen we dit jongens zo. Dit is... En dan zei ze. Dit is Jack Bottleneck, mij net mij bemoeien. Beetje heren. Goed zo. Jester? Nou, dan doet die oren weer naar beneden. Is ze? Ja. Dan jij mik op het borst. Maar de oorzaak begint het te resoneren. Ja, dan begint de piepjes. Ja, ontzettend. Hoi. Automatisch, joh. Wat een service. Nou, wij gaan weer op mijn hoes. Nou, we zijn weer 1000 jaar is er echt. We hadden leuk op de radio geweest en de eerste vlog weer live op televisie. Hartstikke Jet en Sjoen jaren. Ja. Deden we het wel goed? Ja. Gelukkig. En Joen hebben we nog in de theatertuin een voorstelling van de basisschool van de West-Trein. Dus daar ging ik nog even Joen heen en mij jelken. En ik denk dat zaken misschien ook wel correct even Maaike en Ilda. Maar ik ben heel benieuwd hoe dat gaat. Want wij hadden verder geen honing, maar ze voeren het dus wel op in de theatertuin. Dus ja, ik ben heel benieuwd hoe ze dat en hoe dat gaat. Dus ik neem je jongen wel even mee naar de theatertuin. Nou, ik sta te wachten op Zaken. Die is naar het Keertsenwest. Ah, shit, ze ben al klaar. Ze komt hier al heen draven. En dan ga ik aan nog even mijn Zaken en Ildau bij het toneelsje van de basisschool van de West-Trein. Ik ben heel nieuwsgierig. Ik vind Zaken wel mooi, vind ik wel leuk. Maar hier komt het dus hoor. Oh, ik ga naar de carousel. Ja, best jongen. Daar ben je er al. Hoi. Vind je het leuk? Ja. Mooi. Ik mocht even oefenen van juffrouw. Oh, want ik hoefde net even mij te gaan, want ik moest even oefenen. Ja. Dus toen stiek ik even aan de zijkant van het veld. Oh. Dus die even net mij. Nee, gewoon even zien hoe het oren doen. Nee, gewoon even daar. Maar de bal opslaan. Ja, dan even. Ja, gewoon even net bij die oor, net bij hun, maar gewoon even tussen hun even slaan. Oeh, sa. Leren. Want ik steeds sla de sa. Oh ja, dan moest het onderhuis, hè? Ja. Maar ja, maar altijd even wennen, hè? Het is naai. Wel leuk? We moesten opslaan. Ja. Zo, Dat is uitslaan, hè? Dit is opslaan. Ja, ja. Hoi. Ja. Nou, mooi dan. Ja. Nou, Rimon, dan gaan we. Was toen nog een beetje toneelsje van de West-Trein, dacht ik. Ze ben al bezig, Zaken. Maar zachtjes weg, hè? Ze ben al bezig, dus... Maar jij zal even mooi zien hoe ze doen. Leuk. Zet hem op, hè. Echt super leuk. Dat is een mooie decor van uw steekbroeken. Dus dan gaan ze vast echt een decor. Dat is wel heel leuk. Ga ik dan een shotje achter de schermen. Zet hem op, hè. Je geniet van het mooiste. Alle moed, alle lidstappen, we gaan vertrekken! Jongens, leek zo fijn op vakantie met de trein. Maar het heeft het is een stand van hout, maar maakt de trein een vaart. Hoe dit lopen zal, weet je niet. Je hoort niet van. Ik ben thuis. Ted en Fred, hou op met die onzin. Wat is hier aan de hand? Wie maakt dus zo'n kabaal op klaarlichte dag? Van mij.
Zo, Ildo gaat er nog, dus ik ga met Ildo naar huis. Jelke zakencommissar. Ik wil nog even een stukje zien, nou dat snap ik wel. Dan gaan we weer lekker naar huis. Ildo is wel heel wurg. Nou, het weer een hele drukke dag. Wij binnen de Omroep West, waar van de Radio West zaken ik. Zaken mocht nog even achter de knoppen zitten bij de Omroep, dus dat was superleuk. En nou ja, we hadden dus nog bij het toneelstukje van de wedstrijd van groep 8. Dus het werd een zeer slaggendij, zoek ze. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Zoek ze, abonneer je en zet een blauwtje omheen. En via het net het chill te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, on to night shit vlog. Hey hoi! Oh, waar kost heen? Oh. Waar kost heen? Hey, hoi!